Wij zijn Deep Grooves. Wij zitten in Leeuwarden in de Blokhuispoort. Wij zijn een vinylperserij. Wij persen voor de industrie, voor labels, voor artiesten, voor DJ's. En wij zijn de tweede perserij in Nederland. Wij specialiseren ons in kleinere oplages. We hebben een groene fabriek en wij hebben hoge kwaliteit. Dit is granulaat. Dit is de basis van een plaat, om een plaat te maken. Dit is speciaal gemaakt om zo stil mogelijk te zijn voor een plaat. Dit is het stilste grondstof die wij hebben kunnen vinden om platen te maken. Er is 140 gram tot 180 gram nodig voor één plaat. Ja, dat is een handjevol. Ongeveer zoveel. In de jaren 90 ben ik begonnen met DJ'en. Toen was ik 16 jaar en ja, had je allerlei feesten en kwam het heel erg op. Ook nieuwe stromingen, nieuwe muziekstijlen. En dan begin je te kopen en dan bouw je een heel archief op aan platen. En daar begint het mee, daar is het eigenlijk mee begonnen. Ik heb hier mijn gezin en ik heb hier nog een bedrijf. Dus ik heb gekozen om in Friesland dit op te bouwen. We hebben geen ambitie elders heen te gaan. We vinden de plek fantastisch. Het heeft een goede uitstraling. En ja, wij reizen zelf de wereld over om het werk hierheen te halen. Vanaf nu gaat Olivier persen. Hij perst een editie van 500 stuks voor een Franse klant. Hij draait nu pucks. Dat is granulaat en dat is bij elkaar geperst. En hieruit worden weer LP's gemaakt. Dit is nog heel heet. Dus wordt op 180 graden wordt het gemaakt. En vervolgens wordt dat binnen een 25 tot 30 seconden wordt dat weer richting de 30 graden gekoeld. Het is echt heel heet. Ik leg hem even neer. Vanuit deze kant kan je goed zien hoe de plaat geperst wordt. Daar komt de puck. En daar gaat hij. Dan zie je dat de plaat er tussenuit knijpt, als het ware. De labels worden erin geprint. De plaat wordt er afgehaald, die gaat naar de trimmer table. En via de trimmer table wordt die afgesneden. Je ziet hier dat de plaat is een white label aan de ene kant en een gewoon label aan de andere kant. En je ziet dat hier vlammen in zijn ontstaan. En dat is een techniek die noemen we marbled. Elke plaat is uniek en zorgt voor een hele andere kleursamenstelling. Het is ontzettend dynamisch om met de industrie te werken. Van allerlei mensen, van mensen die al jaren met hun muziek bezig zijn. Ook met oude artiesten, maar ook met nieuwe artiesten. Met z'n allen richting een perfect product te gaan, dat is fantastisch om te doen. Ah, precies. We hebben ongeveer 500 projecten gedaan afgelopen jaar. Het is bijvoorbeeld de Cool Quest. Die komen uit Zwolle. Nou, dat is wel redelijk regionaal. Mooi artwork. Overal staan er titels bij. Wie wat gedaan heeft. Een bedankwoordje. Ja, dit is gewoon een prachtig product. Dat is een dubbel LP. Dus een band enorm in opkomst. Dus ik zal maar eens eventjes laten horen. De plaat opzetten, de naald erop zetten, het gevoel daarvan, het geluid. Mooi diep geluid, mooi pure klanken.
Dat maakt vinyl zo mooi. Your love